gezwaaid wordt, dan zijn we direct geneigd om aan te gaan bellen. Hallo. Zo. Met z'n zalen. Oh. Dat is fijn. Dat is verder met die nog eens. Ik ken hem niet. Ja, waar? Ja? SVP geen Jehovah aan de deur. Nou, dat zien we in ieder geval niet. Zoals ze net zien dat er niet meer stoes is. Of misschien achter in een hof. Want dit was eigenlijk een beetje de aanleiding. Moest even heel links om het hukje kijken, Mitch. Wel heel veel Duitsstalige beurtjes. Ik vrees dat er niet toe is. Wat zal dit zien? Wat denk je dat hij is? Ja, dat is Ederlijn woont op. Dat is Annelies. En dat verzorgt je zuster in de stad. Daar woont op het Parkstraat. En dat verzorgt je zuster altijd. Dan kun je pas tegen 12:30, 2 uur een hoest mee. Ja, het is heel druk weg. Ik zou toch zweren dat... Ik zou toch zweren dat door een man woont. Nee, Dat vind ik echt iets... Dat vind ik echt iets... eens een keer op bezoek, maar ik bedoel... wat zwiegheid, hè? Nee, vertel. Af en toe is het toch wel eens bezoek, hè? Ja. Nee, maar als het alleen woont, zeg. ik vind dat echt een beetje iets voor een man om allemaal... Ja, maar het staat toch wel bekend dat het zo die tuin altijd heeft, hè? Oké. Ja. En wie hoort ze? Annelies? Annelies. Annelies. Het Oké. is, het Dan is kom- van mij. Jawel. Ik dacht dat jij moest toch nog blieren, Ja, maar ik denk zo. Ja? Ik moet voor mijn zoon toch heel even een foto maken van of. Of nee? Nee, heb ik niet gedaan, maar ik ben op de Hoge Veldseweg. En toen denk ik zo gewoon terug, kijken wat ze zien. Oké. Ik heb dat nou opgenomen. Kijk, Niet nou giet er... Hallo! Nou, Kom er maar bij Nou, staan, Gerry. Ja, kom eens op de televisie. kom eens even kletsen, Gerry. Kijk, daar komt Gerry aan. Nee, wie worden dus... Ik zou zweren dat door een man woont, maar dat Ja, blijkt dus dat is Annelies te zien. Annelies, ja. Ja. Annelies van Meijer, Van de Liesboeren op het Nolensplein. Op het Nolensplein. Vroeger van Meijers. Ja. Oh, Kreeg ze dat lekkerste ijs. ja. De lekkerste is neven op de hoek. Ja, nu mogen we dat zeggen, want dat bestaat niet meer, hè? Nee, dat bestaat Nee, niet meer. dus Nee, dan dat mogen we klopt, rustig dat Meijers klopt. zeggen. Dat klopt, dat Ja. bestaat ook niet meer. Meijer die. Dat is toch leuk? Vroeger aan het Nolens. Ik kom mijn man wel. Op de hoek even die café van hem dingen. En Juist. dan net een hoek. En dan kwam ze die gat. En dan had ze Meijer. En later zoten die aan de Grote Beekstraat. Daar hebben ze ook nog even ja, gezeten. daar hè? hebben ze dependance gehad, hè. Een dependance. Ja. Ja, weet je dat? Ik ben nog een beetje van een oude stil. Ja, maar daar is niks mis mee. Nee. Nee. Heb je hier altijd gewoond? Ja, ik woon hier vanaf 54. Wow. Die woningen gebouwd zien. Oké. En dat is net zo oud als dat huis hier staat. Het is van 55. Ik heb al tegen hem gezegd dat hij heel mager werd. Ik kreeg niks te bikken toe. Ik leef van de liefde. Naar een stuk Vlaanderen. De andere kant op gewoon, hè. We hebben hebben net een stuk vlaai gegeten. Oh. Beet kapelke voor genu. Oh, dat had Ja. ze hier ook kunnen krijgen, want hier hebben we gisteren vlees gegeten. Nee, ik vond... Dat is weer dat gezin. Oh, sorry. Ja. Nou heb ik een Maar foto van. we kunnen dadelijk ook een foto maken, hè? Ja, Met Ochter B. Ja, Ja, tuurlijk. We zien nou toch, hé. ja. Ja. Maar heb ze in 10 minuten nog wel?
Nee, nog niet. Nog niet. Ik ben het wachten op mijn griepprik. Komen ze de hier aan huis brengen? Ja, want ik ken niet nergens hier. Ah. Ik ken nergens naartoe. Hey, en waarom? Want die mevrouw die was net hey. Ja, dat is mijn dochter. Oh, hallo dochter. Herbie. Hermie? Ja. Oké. Is dat van Hermine eigenlijk? Hermine? Hermina. Maar ik heb Hermie. Hermine heet het. Oké. De goeie god. Waar is dat jong met die grote krallen? Is dat er nog niet, ja? Wieso vind je dit leuk? Nee, maar die heeft altijd zo'n boes met haar. Dat wilde altijd op. Ja, dat klopt. Ja. Ja, maar kijk, dat vandaag, dat was in de broek vergeten. Ja. Maar dat is echt dezelfde. Ja, echt? Ja. Jongen, Ja, jongen. ja, ja. Nee, dat is niet waar. Of wel? Ja. Nee, de zetten s'avonds zetten de af. En dan worden vanmorgen vergeten om dat op te zetten. Vertellen, maar dat begrijp ik niet. Kijk, Perry, kijk eens even naar onder. Kijk, dan kan je zien, Perry is vroeger bij de politie geweest. Dan kan je zien wat veilig gezeten heeft. Ja. Dus kom je elke dag even bij Ja, man alleen langs? zondags niet. Alleen zondags niet? Nee. Dan heb ik meer vrije tijd. Oké. Gang je weg. Oh, Dan was toch naartoe. al zo. Met mijn moeder. Oh, normaal. En dat is Gerry? Ja. Ja. Zijn Jansen. Nou, dus. Ja, ze is allemaal overleden. Ja, die vrouwen die overleven iedereen, hè. Denk eraan. Ja, wie kent dat? Ja, die hebben zien sterke ras, de vrouwen. Zou je dat dan toch het sterke geslacht zien? Ja, het is een sterke geslacht, ja. Zeker weten. Ja, mensen dat ik ben dan. Nou, ik vond het 18 hè? 18 zeg ik. 18. Vroeger zei ik 18, nu zeg ik 19 en dan draaien ze dat om. Is die 91? Ja, ik ben 19. Potverdikkie. Dat zou ze niet zeggen. Als ik mensen van 90 plus tegenkom, dan stel ik heel duk, ik wil niet zeggen altijd, maar heel duk de vraag, wat is ook geheim? Doorleven. Gewoon doorgaan, hè. Normaal doen. Normaal doen. Gewoon normaal doen. Ziet je immers de heel regelmatig dingen, heb je een vast ritueel van de dag? Ja, toch wel hè. Jawel. We doen maar 's zondags doen bedpoetsen en dit. Maar nu zit alles in de meulen. Nu gisteren de dokter gehad, de dag daarvoor de dokter, de dokter. De hele week heb ik gedokterd. Oh, maar als je nog zelf kunt poetsen, Ja, het deed ook helpen, maar ik kreeg ook wel een hoes. oké. Ja, jawel. Maar nog altijd content. Ja, ik ben altijd tevreden. Allemaal. Welke stroot is dit nou? Jan van Schoorheld. Scorel. Vooral. Dit is de Schildersbuurt. Ja. Hè? Ja. Dan heb je misschien, heb je mijn oma nog gekend. Ja, die woonde hier bijna om de hoek in de Rubenstraat. En de Rubenstraat, wie Ja. heet die? Nelly van Mullekom-Reinders. Oh, die, ja, die. Hij heeft toch gewoond in de tweede hoes, geloof ik. Net even, waar Gerry zijn zuster woont. Oh, Ja. dat ja. Ja. En waar die van Zeevat heeft gewoond ook. Ja. Die van Zeevat, die woonde in het eerste Ik weet huis. nog allemaal waar hij gewoond heeft. Ja, daar woont mijn oma. Wie? Ik woon Mijn van even oma? begin niet. Mijn oma woonde hier in Den Hoek in de Rubenstraat. Ja? Ja, Waarvan? Nelly van Mullekom-Reinders. Van Mullekom? Ja. Ja. Die kennen we goed van En vroeger. oma Harry, die was horlogemaker, die woonde hier dat aan weet de... ik niet. Wat bleef? Dat weet ik niet. Niet? En de dingen hier achter. woonde in jouw hier Ja. Ja, die woonde aan de Velderseweg. Oh, en de Veldsweg. Oh. Ja, ja. Dus ik kwam hier vroeger heel veel. Maar, ik dacht dus de woont nu in Lom, Ja. maar die kwam ze van Amsterdam of niet? Dat is mijn pap. Dat is in de pap, Ja. ja. Ons dus mam ben is ik een toch echt met hem Venloos wat. meisje. Ja? Van Mullekom. Van Mullekom, ja. Ja. Nee, niet Mullekom, niet Mullekom. Mullekom met twee. INL. Daar had ze 1L. Mullekom wonen en daar had ze en een andere Mullekom. Het waren verschillende. waren geen familie van was één. met dezelfde letters, maar die kwamen wel eens mee in de war. Ja, dat kan ik me voorstellen. En die woonden aan die kant. Maar ik kwam hier altijd hier. Ja. Logeren bij oma. Ja. Wat bleef? Ik kost er ook veel. Ja. Had ze hier nog die wei door, met z'n allen, dat kost ze goed spelen. Ja. Ze goed spelen, ja, want die hebben ze Anders al waren wel ze ook in niks. spelen. Hier Goed waren horen, op mijn plaats waren altijd de ganse buurt. Ben je ook op de plaats? Ja, die kinderen van hier tegenover, die van Annemiek en Jos en die van Simons, die waren hier duk. Die brachten ze allemaal mee en die kwamen hier spelen. Hier wordt En gezellig. En woensdag was hij vrijdag. Friet.
Woensdag dan schelde ik wel 4 kilo pataten en het friet. En dan kwamen ze tussen de middag, zal ik maar zeggen, kwamen die 2 en die door van die. En dan die kinderen die gingen die allemaal op de bank zitten achter in de 9 schupken aan. En dan kreeg je die een tutfriet. Wordt het familie van nog? Nee, dat was zo. Zo uit de kinderen uit de buurt. Ja, de kinderen uit de buurt die brachten ze mee. Want ik heb zelf 4 kinderen. Hè. Ik heb er 4. Hè. Dus 2 dochters, zei je? 2 dochters en 2 jongens. Heb je goed verdeeld? Precies het even aantal. Eén op een reserve. Van ieder merk heb je een reserve. Dat hebben we altijd gezegd. Ja. Leuk. Hallo. Nou, leuk om weer eens een keer een prootje gemaakt te hebben hier in de buurt. En de Venlo neer, hè? Jazeker. Ja, mijn man is ook in de Venlo neer geweest, van Willems. Van de Veldensweg. Willems of Willems? Willems. Kijk, steeds de naambeurt. Nee, dat is geen naam. Nee, dat naambeurtje heeft hij altijd gestormd. Dat is met die nieuwe deuren, is dat raar gewoon. Oh. Dat ligt nu in de schop. Oh, dat komt nog een keer. Ja, dat doen we er niet meer op, want dat is die kunststofdeuren, dat doen we niet meer. Als we nog een keer met het team een vriedag willen halen, zien we dan welkom hier. Als ik vriend heb, nou is dat niet meer, hè. Oh. Jammer, hè? Ja, eigen gemaakte, hè. Eigen gemaakt, hè? 10 kilo frietpataten schellen en dan had ik die op de aanrecht gelegen, ik had al vuur gebakken. En dan kwamen ze hier en dan gingen ze friet eten, Hermie. Vuur gemaakt, friet, altijd.